Noorderwien live. Met Willem de Vries. Alle dagen na Omroep Friesland. Ja, het is zomerrit 02. Welkom bij Noorderwien live op deze vrijdag. We zijn rond 4 uur met een heel soort live gasten hier in de studio. Muziek dus, dat kun je verwachten in de komende 2 uur. Ze komen uit Berlijn, ze komen uit Bordeaux, ze komen uit Semar en ze komen uit Ljout. En die laatste begeven mij, want de Big Band Ljout viert komende snijn een feestje. 40 jaar besteed ze en dus ben ik heel blij dat ze hier bij u hier in de studio binnen. En ik wil maar hier niks zeggen. Jongens, speel je de Big Band Ljout!
Big Band Ljout, geweldig. 40 jaar bestaan ze en je het jou zo verste fabrieken op het jubileum. Dat komende snij trouwens in Ljout op het Gouverneurspleinfeest viert wordt. Want Willem Pen, bandleider, je hebt volgens mij een hele grote tent te staan, of net? Een gigantische tent volgens mij, ja. Ik heb een aardig wat mensen niet, denk ik, of net? Daar kunnen mooi wat mensen in, ja. Ik hoop dat het zo komen, want dat is wel leuk. Je hebt straks nog optreden, zeg maar, de zangeressen Karen en Ellie nog. Maar wat doe je hem snijden al? Ik kan toch vast even vertellen wat je dwaan We hebben in principe een heel nieuw repertoire van 2 sets van 3 kwartier. En er komt van alles voorbij. Dus, Echt een feest. ik zeg niks, dus mensen moeten komen. Spanning er een beetje in horen. Hoe lang ben je er al bij trouwens? Ik denk dat ik er al 8 jaar bij ben inmiddels. Ja. Leuke groep. Heel leuk, ja. Gezellig. Geweldig dat je hem er binnen. Deze middag. De Big Band Ljout is te gast in Noorderwien Live. We besteden aandacht aan het eerste streektaalfestival. Dus op de Gediek, morgen in de Skoons. Henk de Jong, we praten daar straks nog wel even uitgebreider over. Maar ook die liststation, ik let het ook even voor de meesten tussen die het op dit staat naar de televisie zitten zien. Aardig wat artiesten morgen, hè? Ja, dat maak ik wel voor €15 hoor. Nee. Ja, dat vind ik eigenlijk ook, ja. Waarom dit festival? Nou, het idee is eigenlijk zo'n standvleend in december in Peteer met jongens van de straatklinkers. En die zeiden ze mij van, het zou wel leuk zijn als we eens een keer wat te met Friesen aan konden. En 14 dagen daarna kwam Gurbe bij ons voorbij, te met de troubadours. En dan praten wij met Gurbe, kwam het idee eens boven om een streektaalfestival te maken. Omdat Gurbe natuurlijk ook zijn streektaalprogramma had, elke jong. Dus ja, zo is het idee eigenlijk ontstaan. Ja. En je mag het uitbreiden, want net al in de Friesland, maar ik meestal uit Greensland komen, hè? Ja, sterker nog, ze komen uit Finland. Uit Finland zelfs. Ja, jongen. Caroline Hunneman, die speciaal. Die is van het Simmen vanwege de liefde naar Finland te reiken. En die komt speciaal hier van waarom. We praten straks verder, want we gaan even naar een van de muzikale gasten vanmorgen op dat festival. En dat is Doer de Veeman. Die zal daar optreden. Doer, gewoon alleen optreden, gewoon vestjes voor jezelf. Ja, dat is wel de bedoeling, maar ik doe het wel in gearworking met Douwe Kootstra. Hij vertelt een mooi verhaal en dan zong ik er een versje bij. Zullen we dat nou ook maar doen? Nou, het kon wel zijn muziekje. Ja, wat wordt het eerste versje was doen is? Crisis. Doer de Veeman. Als banken vallen en bedrogen sluiten en al uw spaargeld verkrommelt, binnen doe en ik nog heel tijd bij elkaar, nog heel tijd lokken en Rick van leefde, liet het regeer. Nou maar erger denken en beuzen diep de Groningen zinken. Wij willen leidje en willen meidje. De crisis zal is net rijtje. Als olie aast op is en de aardgasbel leegzoeg en het elektrisch op een bon komt, zitten do en ik nog vol mij energie, wel al hinnen, alles beginnen, stiert naast het land vol mij weer te plakken. En autodieken vol mij autovrakken. Wij willen leidje en willen meidje. De crisis zal is net rijtje.
doe de Veemond op een de oudste troubadour van Friesland. Wat de oudste is, verklap ik net, maar hij is nog altijd actief. Nee, de troubadour, de verteller uit de Friese woorden, het geer van Aap Nootmes, ik het geer, werd in de geschiedenis de meeste volksverhalen, mythen, zagen en legenden opdoekelen binnen. En we hebben deze onze eigen Tijl Uilenspiegel. En in de 18e eeuw had er een verneemd man omsprong hadden in de Friese woorden. Dat wie Japik Ingberts. En Japik Ingberts wie zonder woon- of verblijfplaats. En dat wie heel gebruikelijk, want dan win je van justitie net te traceren. En Japik Ingberts wie een gauwdief, een lienig en toekman en haast ongrijpbaar. Of er werden ze het zies verdwon wie of een mooie lange naaie onderbroek van de line. Of een bijenkoer. De gong in Ljouwert, het kon zien uit arresteer. Krijgen ze in de film Casablanca. Dat is een klassieke term. Arresteer de gebruikelijke verdachten. En dan stier Japik Ingberts op 1. Japik Ingberts uit de 18e eeuw. En deze keer werden we van alles ontvreemd. En Japik Ingberts, daar stierden ze achterom dat er gongen 2 polities uit Ljouwert met hinder en wijn. Die hebben de woorden in Huddegriep, de Foxegotsen. Doen nog geen centrale as, dus ze konden gewoon teruggaan. Veenwoorden, de Westerrijn, en daar was het al wat gevaarlijk. De Westerrijn, de Zwarte Kuil. En de polities kwamen een dominee zien, maar de polities vertrouwden haar net, want die vieren het paardbuster. En je moest daar op de moordenaar singels zich altijd oppassen van gauwdieven en oervallers. En daar rond een dominee weer duidelijk lekkens pak. Prachtig onkleid, heel gehoord, geleerde boeken onder de arm. De polities hadden in die zei: dominee, wij zijn op ziek naar Japik Ingberts de gauwdief. Maar wil je ook mij rieden? Dominee wil mij rieden. En dat weer tactiek. Dan kon ze me even uit klarkje. En er kwam een grut peteer op gang. De polities vregen: ja, we zijn op ziek naar Japik Ingberts. Ja, dat heb ik gehoord, zei dominee. Dat is een ongrijpbare paling. Als je hem hebt, dan heb je hem niet, dan is hij weg. En zo praten ze het ene piepvol naar het andere piepvol. En het hinder Roma voor Twiesler, Heide, vierde naar het eerste en dieper de woorden in. En het weer zuiver gezellig, het weer prachtig. En die politie zien ik wel in de gaten. Ja, die woordjes ben krek Javanen. Ze knikken altijd ja, maar ze bedoelen nee. En ze zeggen ondertussen ik helemaal niet. En doe bij een scherpe bocht op een breed zoonpaard moest het hinder inhoren. Maar dat koers ze gauw net om een hoeken kriemen. En toen badde er wat heel bijzonders. De wijn is die haast stil. En toen spot de dominee lienig als een zwel. Maar 2 sprongen van de wijn. Sprong als een snoek zo vlot. Daar oer de sleert en jonken. Gongen oor de kant steen, maak een diepe boging. Die de hege hoort hou en zei: heren van justitie. Japik Ingberts groet u. Ontschien, maar net te gauw. Dank u wel. Douwe Koostra, Tierentank. Straks schrijven we nog zo'n mooi verhaal. Ik weer in samenhang eigenlijk met door de familie. Ik eerst al een nummer spelen. En daarna zal Douwe nog een mooi verhaal vertellen. Goed, dat alles had te krijgen met dat streektaalfestival vanmorgen op de Gediek, dus op een streek. Ik ren even langs wat kabels. Dat vind ik er wel aardig hier, want het is weer aardig volbouwd in deze grote studio. En ik kom uit bij een nieuw onderdeel van ons programma. Dat vind ik hartstikke leuk. We gaan een mooie DJ-boot krijgen dankzij Facebook. Jan Bleker, Tierentank nog voor dit ding. En dus elke weekend nodig weer in je een echte muziekliefhebber die zijn eigen plaatjes draait. Maar en Joert, wonen we toch maar beginnen met een man die elke week u is altijd verrast met mooie verhalen over de muziek. Ivo Poelsma, dag jongen. Dag Willem. Wist wel eens jij de discjockey west? Ja, maar dan heb ik altijd bakkelieten plaatjes en dit is heel modern. Dus dit is een van mij even wennen. Ja, er komt een platenspeler rond, maar die mag nog even bezwargen worden. Oké, ik hoop dat het dan nooit goed gaat. Is een mooi plaatje voor u? Ja, het is dus net een plaatje. Het is iets digitaals, maar van oorsprong is het een plaatje. Moet ik hem draaien? Ja, hoe heet het? Dit is For You My Love van Paul Gaten. Ja, ik zou zeggen spelen, maar stel even die schuif hier nog. Dat heeft me al in Ruudlijn, Willem, dus dat komt goed. Daar komt hij. DJ Ivo! For you, my love, I'd do most anything. For you, my love, I'd do most anything. They'll love you, baby, and I hope you feel the same. For you, my love, I'd swim the ocean blue. For you, my love, I'd swim the ocean blue. There's nothing in this world that I wouldn't do for you. Let's go out tonight and celebrate. I've got a party planned for you that just won't wait for you, my love. I'd do most anything. Yeah, I love you, baby, and I hope you feel the same. Now you may
made me drink, made me dream. Changed my drink from milk to cream. I said goodbye to all the mob. I even went out and got a job. For you, my love, I'd do most anything. I love you, baby, and I hope you feel the same. Silly tune. You even romanced me without a moon. You had me wait by the garden gate only because it was our first date. Your alibi was just a sigh. You even laughed when I stole a little cry. I must confess, if you can't guess, you made my life just one big mess. For you, my love, I'd do most anything. I love you, baby, and I hope you feel the same. For you, my love, I give you all my love. For you, my love. DJ Ivo, en hij zal straks ook nog op platen draaien. Door welke weekend trouwens, de komende weekend eerst en wat mijn meesten van Omroep. En we zien nog de techniek al even werken en nee. Wel wat gewoon meesten van Boetenheim, daar kun je gewoon voorop gaan trouwens. NW@omroepfriesland.nl. Die gewoon hun favoriete plaatsjes draait. Lijkt dus hartstikke leuk in ieder geval. Straks meer DJ Ivo. Ik ga eerst even naar uw eigen gouden bank. Daar zitten 2 heren en 1 dame. Stel je mezelf eerst even voor trouwens. Vincent de Waal. Sallet Terpstra. En Peter Dijkstra. Ja, en je bent, nou zeg ik maar even, namens welke organisatie zit je meer? We zitten hier namens Podium Asterix, D-Drive Kunstopleidingen en Poppodium Romein. Ja. Ik zag van de week een bericht op internet verschijnen met een soort formulier. Dat heet Serious Record. Er zijn al wat publicaties geweest, maar vertel even wat je van plan bent. Want het is een redelijke klus ontworpen, hè? Ja, het is een flinke klus. Wat we gaan doen is het wereldrecord langste concert ooit proberen te breken. En dat wereldrecord staat nu op 360 uur. En wij gaan voor 363 uur. En dat betekent ruim 2 weken lang non-stop muziek. Ongelooflijk. Ja, het is best een uitdaging, ja. Dat kun je wel stellen, ja. Waar hier het record zet, weet je hem dat of net? Ja, dat is in Amerika gezet, volgens mij in Michigan. En dat was in een of ander jazz blues café. Dus, En toen dacht niet Live the Records, maar dat had alles te krijgen met Serious Request. Maar uiteindelijk is het nog de bedoeling om daar een yield mee op te hellen, hè? Ja, wij gaan het entreehield en een pad van de barinkomsten, dat gaan wij doneren aan Serious Request. 363 uren spelen, mijn hemel. Ik hoop net dat je hem dat toch hier een artiest doet aanletten, hoor. Nee, volgens mij ben je er ik net. En dat daarom. Hoe heb je het in de holle? Hoe woon je met haar? Nou ja, dat ben wij nou al eerder aan het uitvinden. Dus wij proberen de bands zich op te laten jan. En wij bezoeken zelf ook wat bands te boeken. En nou ja, dan moeten we per uur of per dagdeel yield vangen voor de entree van die mensen die er al hierheen komen. Dus we beginnen eerst in Asterix op 6 december. En dan gaan we een looporkest op 13 december naar Romein. En dan gaan we nog een dikke week verder. Ongelooflijk, man. Dat werd een hele uitdaging. Dat mij duidelijk wezen. Je maakt ook bands, alleen bands, of mij direct troubadours, singers, songwriters of nou ja, ik zeg maar wat. Iedereen eromheen die maar muziek maakt? Nou, bands en dergelijke mogen wel meedoen. DJ's helaas niet. Nee, we moeten wel echt een instrument bespelen, maar wil je meedoen? Ja, maar voor solisten bijvoorbeeld, is het hoeft net een complete band te wezen. Nee, mag ook een solo-artiest zijn, ja. Treien zaal dus, nou ja, je gaat van de ene zaal naar de oren. Is het een officieel verroodrecordpoging? Ja, het is zeker een officiële poging. Met notarissen en papieren. Ja, we hebben ook, er moeten ook constant getuigen bij zijn. En we moeten opnames maken dat ze in Amerika bij het Guinness Book of Records gewoon alles kunnen controleren. Ja, maar die moet het van tevoren goedkeuren, toch? Zei je iets of net? Vooraf, ja. We hebben een verzoek ingediend. Oké. En alle reactie gewoon of net? Uitgelegd dat we gaan doen. Ja, Sanne heeft het ingediend en het is goedgekeurd. Ja. Hoe lang moeten bands, solisten, muzikanten spelen eigenlijk? Is er een vaste tijd wat je van de meesten vreeg? Of maakt het dat ik weer niks er vol uit? Nee, het maakt in principe niks uit. Eigenlijk alleen alle nummers moeten 2 minuten duren. Oké.
Minimaal. Minimaal, ja. Verder zit er geen eindtijd aan. Ze mogen zo lang spelen als ze willen. Ja, dus als er een band komt die zegt ik wil voor jou roeren spelen, dan zou dat in theorie wel kunnen. Ja, absoluut. Ja. Hoe kan mensen zich opjaan? Nou, we hebben de website seriousrecord.nl hebben we in de loft. Dat is nou nog een oormeldformulier en daar kun je opjaan wat je doet, wat je binnen en wat je willen doen. En maar hoop dat iedereen zich hier oormeldt. Want is het alleen voor Frieske bands of door heel Nederland mij, bij wijze van spreken? Ja, heel Nederland en daar boeten ik. Dus 3FM die draagt zijn steentje er ik nog bij. Nou, Omroep die zullen wat aandacht aan Jan. En wij peuren ik uit ons eigen netwerk steeds maar wat doen. Ik hem direct verder naar wat we doen. Willen er bijvoorbeeld een documentaire of een film van maken of dat soort dingen? Of is het nog wat te prematuur al hier? Ja, nou het wordt al hier wel opname, want ze moeten die videobanden naar je. Dat is nice hier zeker. Ja, zeker. Ja, dat gaat. Je wordt een stagiaire gaat daar zitten te centraaien van de 63 uur lang. Chips en cola. Goed, wat een onderneming. Maar ja, je zit nog met zijn trein, maar je mag het ongetwijfeld maar een enorme club mensen nou organiseren, zeker of niet? Nou, het valt wel mee. We zijn nu met z'n zessen. Ja, ongeveer. Ja, met z'n zessen zijn we nu. Maar je mag de bands bijvoorbeeld zelf eten en drinken meenemen of redden je hem ermee? Nee, daar wordt uiteraard voor gezorgd. En wij hebben ook een ontzettende grote bult vrijwilligers nodig om ons hierbij te helpen. Dus het is echt niet alleen ons drieën. Okay. Ja, je hebt kinderen vrijwilligersbroeken? Ja, zeker. En we gaan volgende week een formulier online gooien op onze website, seriousrecord.nl. En daar kunnen ze zich aanmelden en aangeven wat ze kunnen doen. Wij blijven het zeer volgen. Ik vind het een geweldig initiatief. Ik hoop echt dat het slaagt. Het zou fantastisch zijn om dat hier in jou te flikken. We komen er waarom in Noordwien tegen. Dank succes met de Tarries. Want je zit nou van wel heel erg druk gehad, denk ik. Sinds je hem de betocht had, net. We hebben het heel erg druk. Ja. Maar het is heel erg leuk om te doen. Nou, gauw een werk bij. Dankjewel voor de komst. Goed, seriousrecord.nl. Ging ik naar twee dames die keurig wat ben je mooi omgekleed eigenlijk. Wacht ik, dat is al uw dresscode. Oh, dat is altijd keurig. Karin en Ellie, je hebt jong bij de Big Band. Ja, even hoe het feest snijden. Ja, dat wordt echt een happening, hè? Het wordt een happening, ja. Ja, we hebben nog twee gastbands mooi uitnodigen. Soort van, daar zit ik alweer leden van de Big Band in, nog, of die hebben er ooit in zitten. Dus het wordt een soort muzikaal feestje. Ja, geweldig. Hoe lang zit je al bij de Big Band eigenlijk? Wij dachten eerst 15 jaar, maar ook alweer 20 volgens mij. 20 jaar? En ooit ben ik begonnen met, toen stond Jelle Buising er nog voor. Ja. Maar dat is alweer 30, 35? Dat kan, denk ik, hè? 40? Ja. Nee, dat kan niet, joh. Ik ben 47. Nee, dat kan niet. Nee. Ik was 7, ik weet het nog goed. Ja. Jelle Buising, ik heb het straks nog even aan, want die is helaas verstoord, krijgt Lien. En dat krijg ik nog voor het jubileum. Even hoe je hem ervaring met deze Big Band. Het feit dat je hem er al zo lang in zit, dan wil ik zeggen dat het een geweldige band is. Dus hoeven we net te zeggen hoe dat is. Nee, maar de sfeer, meisje en allen dus. Ja, de sfeer is geweldig. Het is een prachtig gemêleerd gezelschap. De muziek is elke keer weer nij. We hebben nog voor dit concert een heel nij repertoire. Daar komen we mee. Ja. Dus ja, dat blijft mooi. Ja. Te gek. Welk nummer heb je hem ervan? A Night Like This van Caro Emerald. Live in Noordwien! Smoke starts to rise when they play cards, and you walk over softly moving past the guards. The stakes are getting high and you can feel it in your heart. Calls you bluff, is the age you never thought he played that much. And now it's more than just his cards I wanna touch. You never know if winning this could really be enough. Take a look beyond the moon and see the stars. And when you look around, you know the room by heart. I have never dreamed it. Have you ever dreamed a night like this? I cannot believe it. I may never see a night like this. When everything you think isn't complete starts happening when you are cheek to cheek. Could you ever dream it? I have never dreamed a night like this. How many times have I been waiting by the door to hear these chimes?
someone debonair is just arrived and open up to see my world before my eyes. That silhouette creates an image of the night I can't forget. It has the scent of something special. I can rest if I resist temptation or know for sure that I will lose the bet. I walk away and suddenly it seems I'm not alone. In front of me he stands, I stop before he goes. I have never dreamed it. Have you ever dreamed a night like this? I cannot believe it. I may never see a night like this. When everything you think is incomplete starts happening when you are cheap. Could you ever dream it? I have never dreamed a night like this. I have never dreamed it. Have you ever dreamed a night like this? I cannot believe it. I may never see a night like this. When everything you think is incomplete starts happening when you are cheap. Could you ever dream it? I have never dreamed a night like this. De Big Band Lijouwt en ze bestaan er dus 40 jaar en je hebt een prachtig nummer terug bij de zangeres en ik nog te jaren hier Ellie Mae en natuurlijk Karen Segers. Straks nog volle meer, dan krijg ik nog een leuke combinatie. Ja, een beetje verrassend optreden, maar dat krijg je hem straks voor mij. We beginnen weer te praten even hoe dat streektaalfestival op een streek, morgen op een gedik in de Skoons. Het is een beetje de opening, Henk de Jong, van het theaterseizoen, hè? Ja, wij hebben dit hier kozen voor een Fries gejochte programmering. Het hele jaar? Ja, het hele seizoen. Er zit wel een paar buitenbeentjes in. Een daarvan is een Tsjechische blaaskapel. En heel toevallig hebben we van een week nog een boeking die een Zuid-Afrikaanse artiest. Die komt op 13 december. Iedereen had een Friese beppen hier. Ja, ergens wel. Ja. Nou, ze vielen zich in ieder geval thuis bij u. En dat is ook een binding. Ja. Even waarom naar het oor van het seizoen. Wat voor seizoen hij hem draait? Iedereen klaagt stenen benen over de crisis. Hoe zit het bij hem? Ja, mensen gaan minder te besteden. Dus, je mag er rekening mee horen. Ja, natuurlijk. Maar het is ook logisch. Hè. Wat dat betreft is naar theater in toch wel een luxe. En wij zijn wat dat betreft natuurlijk, ik qua programmering, wel wat laagdrempeliger. En ik qua financiële drempel. Ja. Een totaal fris programma dus, op 2 uitzonderingen nee. Dat is hartstikke leuk. Waarom trouwens die keuze maken? Nou, dat is natuurlijk ik om budgettaire overwegingen. Maar het had er ook met de meid zien dat binnen de Friese grenzen er natuurlijk een aantal grote theaters binnen. Wij visken in de viever van het Posthoes en van de Lawijn Drachten. En dat betekent dus dat die onder skieden mast. Dus, en toen zeiden we van, nou, dan geven we de andere kant uit. Dan geven we richting Friesland. En dat betelde zich toch wel uit. Want de eerste voorverkopen ben goed. Dus we hebben net te klein. Nou, gelukkig man. Want het is een prachtige zaal. Maar je moet wel besteden. En er moet mensen komen. Anders kun je de tent besluiten. Zo simpel uit het voor iedereen. Even rond naar dat streektaalfestival. Hier hebben we het al even over. Het is wel leuk. We gaan weer even de combinatie als het ware. Doere Veeman en Douwe Koortstra. Leuk idee. Omdat de koppeling. Het verhaal en muziek, hè? Ja, klopt. Nou, het idee is door begaan. En toen we hebben in het oude aan de winter tot Wakita Johan Veenstra bij ons gehad. En ik ken toevallig Carolien Hunneman. Dus dat is ik een koppeling die wij zelf maken hadden. Toen hebben we Carolien benaderd. Nou, die zei ik voor de dag, ja, alleen nog ik maar uit Finland komen. Dus dat weer wel een logistiek probleem. En ze hebben wat koppelingen maken. Ik qua muzikanten. Ik moet even sissen dat Gurbe Douwstra, die een collega, dat ik een hele grote rol in spelen had. Voor wat betreft de programmering. Die had natuurlijk ook een groot netwerk. Maar ja, dat hebben wij ook nodig. Ja. Je hebt elkaar toch nodig. Wij het podium, hij had de kunde. Dus. Ja. Maar zijn hand komt een heel eind, hè? Ja, denk ik. Ja. Kom straks nog een keer bij die waarom hier op de Gouden Bank. Want ik ren even weer naar Doere Veeman. Die zal daar dus morgen optreden. Ja, is het nog wel together of staat het nog met los van elkaar met Douwe Koortstra, die verhaal? Hij mij horen we je noemen ze op elkaar oorstemt. Hoe zit het eigenlijk?
in Sevier uit dat ken. Ja, maar, nou ja, qua sfeer past het bij elkaar net verzus. En we hadden op miljoen even tropraad, of op een medieweert, maar het is net zo dat het nadeleers aansluit weer. Maar ik krijg een verhaal uit van Jacob Engberts, daar heb ik net een verskoer. Maar de sfeer is misschien wel een beetje hetzelfde. Ja, het woordje is die net vreemd. Nou, net helemaal, nee. Nee, precies. Welk nummer is het nou, Dwan? Garje. Doe de Veeman. Gewoon meesken garjebandjes van sigaren. Of postzegels of bierviltjes van film. Soms plaatsjes van mooie koude jaren. Sigarettenstekkers of gewoon maar jil. Ik garje ek, nee geen boekjes stripverhalen. Geen liedse auto's en ek geen charretels. Geen paperclips, geen middeltjes, geen kwalen. Nee, ik garje simpel bij mezelf. Dat is begon met het wekselje van tosken. Ik hier mijn malketosjes in een dwaske dien. Kreeg op fluwiel, ik hier ze eerst goed wasken. Eerst 1 door 2, op blijf ik er wel zien. En zei me meer als mijn dwaske mooie stenen. Of mijn eisammeling of het boek van Moby Dick. Die tosjes wienen stukjes van mijn eigen lichaam. En die blijven altijd stukjes van mijn eigen ik. En dan denk ik om wat uw spaken altijd zei. Wees wies met die zelfs. En smiet die zelfs net waar. Ik mast van uw members naar de kapper. En ik zie de plukjes vallen over de vlie. En toen betocht ik dat bestikjes van mijn wijzen. En ik kwam thuis met een poeder vol mijn hier. En zo begon ik mijn eigen ik-museum. Dat groeide het, ja soks is net zo dreig. Mijn nagelen knip ik nou op een kranten. En die schotje ik dan in een dwaske leeg. Poesten druk ik uit op een schaaltje. En klauw een roofje van een plakje van mijn voet. Daar hak een potje voor en je hem zelf wil snappen. Ik heb ik heel wat flessen vol met bloed. Ik heb een bond verskaat van eigen ik-materie. Stikjes uit de noos en smarsel uit de deer. Ik lichaamsvocht en hak een hele serie. Flessen, trainen, zwit en siert en al samen mee. En dan denk ik om wat die spaken altijd zei. Best wees maar die zelfs. En smit die zelfs net waar. Maar net hoe drieën, ik ging gewoon uit huisje. Poep en pis telt in mijn sammeling net mij. Maar vind ik in mijn alles een plusje. Die bewaar ik al, want sok staat is net mij. En fine jem, mijn museum maar bijzonder. Zelfs hoop ik op iets wat meer extreem. En dan dream ik dat ik les krijg terug een wonder. Van goldstenen, wratten of ik zee heen. En dan denk ik om wat die spaken altijd zei. Best wies maar die zelfs. En smit die zelfs net waar. Na dit smakelijke nummer Garje uit de Friese Woorden gaan wij naar de meesten van de Friese Woorden weer. En de Garje zeker. En uiteindelijk hadden ze dan zoveel garren dat ze derfor zelfs alle keer in opperbeidse mijlkoor de rommelwakker zwart verbouwen. Ze hadden net van bondjes, net van oude net van parkeerbondjes. En ik neem bij mij naar zo'n lietswoordhoeske wat ze voorheen met Heid en Mem en Sien en Benny wennen. En er staan nog een paar van die woordhoeskes, je kennen dat wel. De goorte, een vlierta. En te liets om hastes, maar nou al je prachtig zwart verbouwd. En ik neem je mijn is een zwart verbouwde, strak witte keuken van zo'n Fries woordhoeske. En in de hoek zit een veilingbakje. Een veilingbakje die te arronieren bij duizenden te kepen in de kring lopen. En in dat veilingbakje daar zit een Cyperse poes, een Europese kothaar, zo'n mooi liets woordkotje. En achter haar badje in een stukje hieste tekken in dat bakje fjouwe kittens. Dat is Nijfriesk van jonge kotjes. Fjouwer kittens en het is een prachtig gezicht. Maar in ien wordt mem kot twak is ze grut, want er komt een ijskoude ziegen achter de doorwaai van de keuken. En met één haal ramt ze de jonge kotjes onder de hiestetekken en is ze
Maar ja, wc-borstel omheen, zo groot is die. Een kot om uurtje te sissen. Want starig gaat het door naar de keuken iepen en komt het niet-vegetarische loeder van een boerhoon. Stap voor stap, voor stap, voor stap dichterbij. Je jer alleenig het tripje op de zwart betellen spierwitte tegels. En de kot zit met de achterste poorten in het bakje, maar de jonkjes deer stil erachter, want die weten instinctief wat stiller, wat beter. Het is een kwestie van libben en deer. En de hoon die denkt, ja, deze kot heb ik jedders jongen. En wil ik bij die bron van eiwitten komen, dan zijn er 3 mogelijkheden. Linksom, rechtuit of rechtsom. Maar je had jeder in de slagwet met dit woord kotsje. En toen weet je nog, toen kreeg er 3 parallelle lellen hoe de noors lange halen en ja wieken en wieken jokken. Dat hij toch nog 2 stappen dichterbij die hoon. En de kot doch niks. Met de wc-borstel omheen en twakken zo dik. En de hoon denkt, de vlieber rimt hem uit de bek. Ik wacht je even au. En dan docht de kot wat. Hij het voorzichtig het linker achterpoortje uit de bak en het rechter achterpoortje en gaat liek van zijn territorium overstaan en denkt, laat die hoon maar komen. En dan docht de hoon heel voorzichtig met de linker vaarpoort een stapje naar voren en de rechter vaarpoort. En dan is er, om het in schaaktermen te sissen, een padstelling. Deer stil, op het tikje van het woordklokje kocht bij de HEMA in Burgomnij. Verder niks te jaren. En dan in één wat bijzonders. Wof, wof! De kot zit naar voren en blaft. En die woordhoon je winnen. Je weet hoe ze binnen bekken als zeecontainers. Die woordhoon trekken ze woordjes, maar hetjes als spjeldeknopjes. Die woordhoon die spot voort. Die giezelt om een bocht. Klapt nog even met de hassesje naar door aan. Eigen schuld dikke bult. En ze had 14 dagen om hem zocht. Die weer helemaal takkocht. En de kot bloed steen. En zak het pas in. Of de hoon net met de jern en te roeken is. En dan draait Poeke haar om en tikt voorzichtig in het bakje. Als teken dat de kittens, de jonge kotjes, weer van het lucht komen kennen. En die komen van het lucht en die celebratie. Maar dan zei het mem kot ho. Nou even harkje, want dit wie een belangrijke les voor het grote gevaarlijke libben dat van hem leidt. Onthoud goed, knoop je het in je schottige eerkes. Het is altijd makkelijk als je tweetalig binnen. Through the jungle just the other night. Oh, well, I heard a big rumble and I thought it was a fight. Oh, well, I stood and listened and began to move my feet. It was a jungle drummer doing a knockout beat. It was a jungle, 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 jungle rock. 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 A knocked out beat and I had to move my feet. It was a jungle, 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 jungle rock. Oh, well, I moved a little closer just to get a better view. I saw a chip and a monkey, yeah, I done the Suzy Q. Oh, well, a gator and a hippo was a doing the bop. Oh, while a great big frog was a making with the hop. It was a jungle, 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 jungle rock. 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 A knocked out beat and I had to move my feet. It was a jungle, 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 jungle rock. Grabbed the rabbit and did the bunny hug. And the old grizzly bear was a cutting her rug. Oh, well, a camel was a jitterbugging with the kangaroo. And the elephant a mover with a ring-dang-doo. It was a jungle, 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 jungle rock. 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 I knocked out feet and I had to move my feet. It was a jungle, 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 jungle rock. A jungle.
DJ Ivo, hij draait door de plaatsjes en zo wisten we het de komende weekend steeds hoor. En de man die het nice bezit, zal een kwart even achter de boot staan. Ik ben het eerlijk kennen, maar was toen draaien eerst dan? Ik zelf eigenlijk, ik wil hem, ja. Doet een vreselijke keuze, maar als die favoriete noemers mij nemen. Maar dat komt dan wel, dus het is net samen kleer, want we staan hier net van niks eigenlijk tussen de big band in. Maar de Snijs is het presenteren, het hele jubileumfeest, maar ik optreden. Ja, ik ben ernstig vereerd dat ik maar dit stel geweldige muzikanten mij jongen, maar één versje maar, dus het bloot de skeer bloot behind. Het is vooral de big band Leeuwarden die skittering met snijden midden op het Gouverneursplein in Ljouwert. Zullen we festival bedoeken, ja? Ja, nou, ik steen je nou toch, lever me doen. Ja. Hoe heet het nummer? Dit is Something Stupid. Karen Segers, Erik Enema en de big band Ljouwert. Stand in line until you think you have a time to spend an evening with me. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. And afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. Then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I can see you in your eyes, you still despise the same old lies you heard the night before. And though it's just a line to you, for me it's true and never seemed so right before. I practice every day to find some clever lines to say to make the meaning come true. Then I think I wait until the evening gets late and I'm alone with you. Time is right, your perfume fills my head, the stars get red and all the nights so blue. Then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. Your perfume fills my head, the stars get red and all the nights so blue. Then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I love you. I love you. I love you. Helemaal geweldig. Collega Erik Enema, ik hoorde collega Karen Segers trouwens bij de workie bij de Omroep. Together met de big band en zie jou al vast te voorproeken. Dus was, nee, ik vond het al wat mooi. Romantisch. Vertederend hoor. Ja, we zijn er helemaal in trend. Ik ben een nice showbiz-koppel. Ah, dat moet het. Ja, zo is het. De show must go on. Dank u wel, ik vond het hartstikke mooi. Goed, dit weer natuurlijk het optreden van No, maar we gaan straks nog een uur terug en dan hebben we nog meer noemers hier van de Big Band Ljouwert. Praten we nog even over het 40-jarige jubileum wat ze vieren komende snij. Ik geef de laatste keer nog even naar Henk de Jong, de Scoons, de Griek, Streektaalfestival. De wie trouwens een wijziging ook in het programma? Ja, onze grote vriend Leenders Verwe daar het een uitnodiging gehad om bij een kameraad te komen in, ergens in de Bovenwindse eilanden. Okay. Net verkeerd. Ja. Daar kan de Gediek net zien op, hè? Nee, het hebben jullie ook wel goed waar, hè? Ja. Dat is ook mooi waar. Ja. En Jan de Vries die kwam mij het voorstel om Hanjap Hilarides ervoor te benaderen. Oh, fantastische muzikant. Ja, maar die ken het heel goed invullen volgens mij. Ja. Even snel, oprichtje. Waar komen de morgen al hier? Tenminste, neem even een pinnaam op. Ja, we hebben een hele line-up. We hebben natuurlijk de Friese troubadours. Jaap Lauwers, Pieter Wilkes, Gurbe Douwstra en Doerde. Ja. We hebben natuurlijk Caroline Hunneman, Jan de Vries, Serge Epskamp. Ja, ik heb zo alle bij de hand. Ja. En Jorgens nog zelf, ik zie ook wel. Straatklinkers komen uit Grains. Van de week heb ik nog Serge Epskamp jet op radio. Ik ga hartstikke leuk. Ja, we hebben een hele leuke line-up. Hoe laat begint het? We beginnen vanaf Jelwa 8 in de Rode Seel. We hebben een programma wat verdeeld is hoe 3 zeelen. En de uitzetter is om Jelwa om troubadours in de Grote Seel. En ik kan 300 man in. En wat kost het?
€15. Dat is geen geld, toch? Nee. Een gehaktbaltje wordt krijgen, denk ik. Jawel. Wat je bier. Nou, ik nog wel. Mooi aan uit. Succes, Henk, morgen op de Gediek. Leuk dat er een wist trouwens ik, van de Miggy. En natuurlijk ook succes met het hele Friese programma voor de rest van het hier. Ja, dank u wel, joh. Wil me again. Ja, vast. Noorderwien live. Met Willem de Vries. Alle dagen na, Omroep Friesland. En intussen is het 8 minuten over 3 en welkom bij het tweede en laatste horen van Noorderwien live op televisie, radio en internet. Natuurlijk bij een heel soort live muziek. Ik krijg nog singer-songwriters hier en natuurlijk ook nog de big band Ljout. En ik sta nu achter een aantal muzikanten van die big band Ljout. En ik vraag je maar eens even, hoe lang ben je al bij de big band? Nou, ik denk in ieder 15, 16. Ja, en wie ooit de aanleiding om erbij te gaan? Ik trof zaken Witteveen en die stierde toen voor. En toen wie er een saxofonist nodig. Ja. En dat liep het mij wel wat. Toen vreeg ik er van misschien kerst komen, misschien is het wat. Ja. Muziekmeidje is natuurlijk mooi, maar de sfeer is ook altijd belangrijk. En ik had het idee dat die sfeer bij je ook wel goed zit. Hè? Ja, dat is hartstikke goed. Ja. Leuke club. Hartstikke leuke club. Nee, dat die beren gezellig. Ja. Even nice zitten. Die had erbij. Ik zei, in de muziek ga je de treden heel te leuk. Hoe lang zit jou erop bij? Ja, van 90 dacht ik. Wat vind je van de mooiste optredens die je dienen? Ja, dat is ingewikkeld, hè? Ja, dat is ingewikkeld. Treed je me überhaupt vaak op? Is het regelmatig? Nee, net echt volle. Zo nou en dan? 5, 6 keer per jaar ongeveer. Ja, maar het is ook een hele grudde groep natuurlijk, hè? Ja, klopt. En het is heel moeilijk om al jaar ook vers te lezen, hè? Ja, iedereen aan het werk en orenbekommeringen natuurlijk. Hoe lang zit je erop bij? 12 jaar ook. 12 jaar? Ja. En deze saxofoon, wat voor soort is het eigenlijk? Dit is een tenorsaxofoon. Ja. Altijd al op spelen of heb ik wel horen dingen hier nog? Op een sopraanwol en op een altwol en op een bariton. Dus gaat alle gewoon haast. Stijn, het feestje en Joet, de Fabriel. En ja, dan mag ik natuurlijk even vragen, wat voor nummer game nou spelen? Almas. Oké, Big Band Ljouwert. She only smiles. He only tells her that she's a flower, the wind and spring, in all splendor and sweet surrender, the love that innocence brings. Almost pure and simple, born in a world where love survives. Now men will want her, 'cause life don't haunt her. Almas, you lucky, lucky thing. Now I watch closely and I watch wholly. The love is so rare. She's young and tender, but life will bend her. I look around, she's everywhere. Almost pure and simple, born in a world where love survives. Now men will want her, 'cause life don't haunt her. Almas, you lucky, lucky thing. He throws her kisses, she shares her wishes. I'm sure he's keen without a doubt. When love's so captive, so sorely captive, I ask if I could play the part. Almost pure and simple,
Big Band Layout, geweldig. Mij Ellie mee op de zang natuurlijk en de hele band die lekker mee te spelen. Willem Penne, dus de bandleider. Ben je een hele streng trouwens of net? Hoe zit het eigenlijk? Soms wel, ja. Ja, hè? Ja. Moet even optreden? Ik moet wel eens even optreden, ja. In grote chaos. Soms wel, ja. Maar dat is, in een grote groep heb je dat. Ja. Van je liet je met al even jaren en dat zal komende snijden. Ik zou wijzen, je speelt hele diverse noemers. Hoe kom je met zo'n keuze eigenlijk? Voornamelijk wat er voorradig is qua muziek. Voornamelijk wat er voorradig is qua muziek. Wat je goedkoop kunt krijgen. Want we zijn natuurlijk niet een hele geldhoudende band. Dus. Maar mensen plukken het van het internet af. En gewoon wel nummers uitzoeken die je leuk vindt. We hebben gewoon een keuze gemaakt tussen 10 nummers. En daar is dit uitgerold. Klinkt lekker, hè? Ja, hartstikke mooi, man. Is goed. Straks, 4 mei, de Big Band Layout. Ik ga naar een volgende gast. Die woont in Berlijn, komt van origine uit Friesland. Wij. En is krijgt op tournee met een Franse singer-songwriter. Die we straks ook nog jaren zullen trouwens hier in deze uitsturing. En dan had ik het over zijn artiestennaam Johnny Goody, Lutsen Dijkstra. Leuk dat je er bent. Ja, leuk dat je er wijzen kan. Welke landen heb je al je woond in? We zijn nu in Frankrijk, België en nu onderwijs in Nederland. Dus. Ja, Amsterdam, Utrecht spelen. Ja. Zaal, kroegen, wat heim die in? Ja, ik ben meestal kroegen en soms liedse zaaltjes. Je bent bij een Fransman op stap. Hoe best dat zien horen? Nee, ik woon dus in Berlijn en hier had ik een paar maanden in Berlijn wennen. En toen we daar een keer een optreden hier had een zaal had u samen programmeerd en contact houden en toen werd het idee om samen een keer tourken te doen. Ja, nou, dat is er van kwam. Hartstikke leuk. En toen zei ik, met name in Frankrijk, wie het heel erg leuk om te spelen in Leeuwen, hè? Nou ja, het werkt altijd een beetje zo, denk ik, dat de plakken die staan net kerst, dat hartstikke leuk is, omdat dat altijd een verrassing is. En over het algemeen is iedereen heel vriendelijk en heel hartelijk, dus dan is het altijd blij verrast dat het zo gaat. En ik geloof dat het voor hem een beetje zo is, dat voor hem Frankrijk weer, dat koerde er al keer al en nu is hier al een keer. Friesland is voor hem bij Boedelaan, hè? Ja. Zo werkt het ook wel. Doe je spelen, gelukkig 2 nummers en dit wordt de eerste. Hoe heet het? This Discovery. Johnny Goody, live in Noorderwien. Why would I become what I have already been all along potentially? It would not make any sense from my logical stance, it mean absurdity. So I assume whatever I'd like from there and realize incredible things. To explore my limitation takes me anywhere. Discovery seems contradictory. The improbable is not impossible. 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 Why would I be rational when I feel drawn to act much more instinctively? It would not make any sense from my logical stance, it mean absurdity. So I assume whatever I'd like from there and realize incredible things. To explore my limitation takes me anywhere. Discovery seems contradictory. The improbable is not impossible. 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 Two things from each side can easily be combined. Two things from each side can easily be combined. Two things from each side can easily be combined. Two things from each side can easily be combined. Can easily be combined.
Johnny Goody, na een tournee terug Frankrijk en grote stands als Amsterdam en Utrecht. Gelukkig bij hier in de Noorderwien live studio. Asus doet er nog een plaat, maar ik richt ze meer even op uw DJ van de dag en de openings DJ van hopelijk een hele mooie lange serie van muziekliefhebbers achter uw eigen DJ-boot is natuurlijk de eer om Ivo Poelsma, uw eigen muzikale dominee, om een plaat te draaien. Komt-ie, doe maar DJ! I'm going down New Orleans, I'm on buy me mojo hand. When I get back down New Orleans, I'm on buy me mojo hand. I'm gonna show you women how you ought to treat your man. If you don't want me, mama, baby, please, ma'am, don't you stop. If you don't want polite woman, please, ma'am, don't you stop. I can round up more women than that Greyhound bus can haul. I'm gonna tell you boys, I won't tell you nothing else. I'm gonna tell you boys, I won't tell you nothing else. You're a fool if you think you got the fine women by yourself. Blow your harmonica, son. When I get back down New Orleans, I'm gonna try to settle down. When I get back down New Orleans, I'm gonna try to settle down. I'm going down on Canal till my mustache drag the ground. Ja, uw eigen DJ Ivo is dit lekker achter de DJ-boot te draaien. Ik ren even heel snel om touw. Zal ik je het dan op zijn vreten, Mickey? En ik moet eens even een titel van die weten. Ivo, wat draait is nou eigenlijk op dit staat? Lightning Slim, New Orleans Bound. Heel hard klinkt het, hè? Hij leeft ik net misschien. Dat draait toch wel vaker platen van, volgens mij. Daar ben ik dol op. Ja, mooi. Nou goed, straks meer DJ Ivo. Prachtig, nou. Je kan je opjaan trouwens, nw.rommelfriesland.nl. Dat je gewoon als muziekliefhebber eens een keer achter de boot staan willen. En je hoeft geen ervaren DJ te wezen. Johnny Goody, Lutsen Dijkstra, op tournee dus. De wens al een behoorlijke tijd in Berlijn. Dat bevalt dus nog steeds? Het bevalt nog steeds, ja. Ik als muzikant, is dat een soort paradijs momenteel of net? Want Berlijn broest wel, hè? Ja, maar ik verneem wel dat ik weet nu 2,5 jaar, dat ik vaker fotmat. Ja, hè? Dus ik moet vaker dit soort dingen dan gewoon op tour gaan. Het is onrustig. Ja, maar er gebeurt een hele prut in Berlijn. Maar ja, als muzikant ben, maar ze net de hele tijd blijven, want ja, er gebeurt al genoeg. Ik kan het beter was daar dorst, is beter ergens zoals we zijn dit. Is dit een soort droom die eruit komt? Dus het les gewoon on the road best, dan volle mogelijk tour eigenlijk? Ja, maar ik ben er nog lang net. Nee, hè? Altijd zo bluwt, dan weet ik net dat ik het volhoud. Nee, maar dat wist dus net als het is bijna een leven als een zwalkershoek gaat zitten, hoor. Van hotel naar hotel en je wat sliepen. Ja. De twijfels we doen. Hotel zit er net bij, hè? Nee, dus, de meesten thuis vooral. Ja, bij vrienden en bekenden. En, of bij de eigenaar van de bar. En ja, maar hartstikke leuk, ja. Ik doe het heel graag. Ja. Hoe zit het bij plaatopnames? We hadden nog live muziek, maar... Ja, ik ga aan het eind van het jaar wanneer je noemers opnemen. Maar ik ga een cd opnemen. En die ga ik nu sinds kwart op vinyl. Dus daar ben ik zelf wel heel blij mee. Hoe kan mensen daarom komen? Op mijn website johnnygoody.com.
kan je dat vinden en bestellen. En bij optredens ben ze te verkrijgen. En trouwens ook bij sommige platenzaken. En dat staat op mijn website ook. Johnny Goody met dubbel N? Ja. Y ontijn en dan Goody met dubbel O? Ja. IE ontijn. Johnny ook met Y. Ja, ik mag het toch even uitlezen. Goed jongen, welk nummer is Noordwan? More Love. Live in Noorderwien. More love for everyone. More love for everyone. There will never be too much. There will never be enough. Add to what there is by spreading love around. More love for everyone. More love for everyone. There will never be too much. There will never be enough. Add to what there is by spreading love around. More love. More love. More love. More love. More love for everyone. For everyone. For everyone. For everyone. More love. Johnny Goody. Berlijn is zijn thuisstad, maar ook nog Fries van Betten en het leeft ook nog op tournee. We blijven volgen en we zullen straks in Franse maart ook nog even spelen hier in deze uitsturing. Maar ik ga eerst even praten naar intussen een internationaal programma, want Fries Festival is ooit ontstaan met alleen een Frieske act. Maar je wordt er gewoon Syrische rappers nevens mij en ook nog hele grote naam zoals Therapy. Op de gouden bank hier twee mensen die er alles met de krijgen gaan. Niels Lahuis en Inge. Ik ben in de achternaam kwijt, zo Inge. Oh, Inge Heslinga. Ja, Heslinga, sorry, dat hij soms in zijn live uitsturing. Excuus, ik maak het goed vandaag. Het Fries Festival. Wat een geweldig, fantastische programmering dit hier. Ja, het is echt geweldig. Het is echt super divers. Echt van hip-hop tot metal. We hebben alle stijlen vertegenwoordigd daar. Ja, de hele hier eigenlijk al mee bezig met zijn programmering, of niet? Ja, we beginnen eigenlijk al de week na het Fries Festival. Beginnen we al meer met de nieuwe editie. Met programmeren, met bandjes boeken en zoeken vooral. En, ja. De harmonie, morgen alle zalen, denk ik, gaan bezet? Ja, alle zalen. Echt van het oude filmhuis tot aan de kleine zaaltjes in de Niveau Noord. Alles bezet met leuke bands. Ja. Niels, dus is je nice mee. Toen had ik nog een rol morgen in dat festival. Want toen had je hier voor de zaal geprogrammeerd? Ja, klopt. We hebben 3 voor 12 Friesland, hebben we Niveau Noord hebben we geprogrammeerd.
En daar houden we allemaal akoestische sessies, wat specialere sessies. Onder andere Herk gaat daar spelen, Orlando in een duo-bezetting. En de Flying Trashcans gaan iets heel anders doen. En aan het begin van de avond iets heel speciaals. Dan hebben we Andy Cairns van Therapy, die zelfs een akoestische set gaat spelen. Ik ga het lezen, ja, het staat op internet. Er is veel vers van de pers trouwens, want als Therapy gaan ze als band spelen, maar hij dus ook nog even solo. Ja, hij speelt een 4-tal solo-nummers speelt hij aan het begin van de avond. Ja. Hij hem keurig vregen of komt zo'n jongen toch mee een eigen hoornbad? Van ik word nog wel eens wat extra's dwaan. Nou, hij doet het sowieso wel vaker. Hij heeft dit jaar voor het eerst getoerd als solo-muzikant. En ik heb hem een maandje geleden geïnterviewd en gevraagd van, nou ja, heb je er zin in? Ja. En dat had hij. Dus hij neemt zijn gitaar mee en hij gaat een paar nummers doen. Ja. Wat een bobbeslag. Therapy, wat een naam. Ja, geweldig niet? Ja. Het is echt een grote held uit de jaren 90. Is dit per ongeluk? Ben dit contacten? Hoe komt het ons aan band? Nou ja, een combinatie van alles natuurlijk, maar vooral ook natuurlijk kijken wat je zelf leuk vindt en welke band je gewoon heel graag op zo'n festival wil neerzetten. Ja. En Therapy was gewoon een grote wens van ons allemaal. Ja, en dat is nog net alles. We hebben nog een internationale act. Komt echt nog uit Syrië, een gebied wat natuurlijk elke dag op een vatpagina staat. Hoe ben je daar ook aan? Omar heet er, hè? Klopt, Omar Suleiman. Dat is een dance-artiest is het eigenlijk. Een beetje techno-hoek zit het wat. Ja, techno-dance. Hij mixt het met echt Midden-Oosterse klanken. Echt van die bijzondere muziek. Dabka noemen ze dat. En dat is ook gewoon een grote wens. Hij heeft 2 jaar geleden op Lowlands echt de tent helemaal plat gespeeld. Dus we dachten van, nou, die moeten we hebben voor. In Glastonbury zelfs, hè? Ook dat. Ja, hij speelt over de hele wereld. En we dachten, nou, die moeten we hebben. Ja. Natuurlijk draait het ook om een presentatie aan van het Frieske popgebeuren op dit stuit. Het gaat nevens mij heel goed met de Frieske popmuziek. Ik zie een heel ook in dit soort stuurings leuke nieuwe Frieske bands opstaan. Er is wat een scene ontstaan van jonge mensen die gewoon het al even oppakken. Hè? De bandcultuur komt weer om. Hè? Ja, absoluut. Het gaat heel erg goed. Ja. Als je ook ziet naar wat voor bandjes nu het landelijk eigenlijk aan het maken zijn, dat is onvoorstelbaar. Ja. Met name een bandje als de Futures Dust, dat doet het nu op dit moment heel erg goed. En die gaan morgenavond ook iets heel speciaals doen. Die gaan een EP presenteren. Ja, en dat soort extra. When We Are Wild is ook al zo'n band. Plot op de Radio 2 en Radio 6 draait intussen. Ja, en doen ook mee aan de popronde dit jaar. Ja. Eveneens Wonder bijvoorbeeld. Dat gaat het ook doen. Dus het gaat eigenlijk gewoon hartstikke goed met de Fries popmuziek. Ja. Nou ja, leuke festivals, een leuke zang. En nog culturele haatster. Wat wil je nog meer? Hè? Ook nog, ja. Dat kan niet op. Ja. Volle bak dus. Alle zaal, morgen, alweer in ieder geval vol met hartstikke leuke talentvolle bands en solo-artiesten. Hoe laat begint het eigenlijk? 7:30 gaan de deuren open en om 8:00 begint de eerste band. Ja. Binnen wel kaarten voor, denk ik. Maar kan die besteld worden of mag het bij de kassa doen? Ja, ze kunnen vandaag nog via internet gekocht worden en morgen gewoon aan de kassa van de Harmonie. Ja. Waar komt toe speciaal voor, morgen? Ja, eigenlijk wel Therapy natuurlijk. Toch wel, hè? Ja, zeker. Ja, doe. Unleashed. Ja, hè? Hoe laat spelen die? Ik heb geen idee. Je hebt hier het... Oh, je kan het schema hier. 10:15. Oké, ja. Ik neem het maar even. Sclero, ken weer. Icky-Pack, Heather, Braincast, de Futures Dust al even neemt. Tribute voor Dr. Chill. Dat wordt nog een speciaal verhaal, hè? Ja, absoluut. Hij leeft niet meer helaas, verstoorn onder een ziekte. En je had toch ruimte in Rome voor hem? Ja, klopt. Er wordt een speciaal eerbetoon aan hem gedaan door drie bevriende DJ's in de foyer. Nou, gelukkig dat daar echt ruimte voor is. Ik wens je mijn product plezier, man. Dankjewel. Freeze Festival. Net stenen, daarheen, morgen in de Harmonie. Dank voor je komst. Succes en tot de volgende keer. Want dit maakt een mooie traditie blijven, hè? Absoluut. Super. Ik ben de big band Ljout en de band zit al klaar. En de twee dames, de beide jongeressen staan al klaar. Karen en Ellie. Welk nummer game er aan? Don't know why. Zullen we maar gewoon lekker spelen, alle, hè? Live in Noorderwind. Don't know why I didn't come. Left you by the house of fun. Don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. When I saw the break of day, wish that I could fly away. Instead of kneeling in the sand, catching teardrops in my hand, my heart is stretched in wide, but you'll be on my mind forever.
don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. Applaus, de Big Band Lijouwert. En het 40-jarige bestaan komt er dus echt wel aan. Ja, en wij zijn bestaan Jelle soms ook wat mindere verhalen. Want Jelle Buising hier van de oprichters is een paar weken niet verstaan. Is het dan nog wel een klap? Die er nog überhaupt wat bij hem of net? Ik heb hem nooit meemaken. Nee, hè? Nee. Ga je hem meemaken? Wel mooi maken, maar net in de Big Band. Nee, hè? Nee, dat weer formateerd. Echt voor de eerste jaren, ja. Ja, klopt. Waar van hem had hem wel meemaken nog? Ja, Leeuwen, nou, dan denk ik even naar Leeuwen daar. Want wat voor man wie het? Jelle Buizing was een kameraad van mij. Ja. Heel goed. Een echte muziekman? Ja, het wel met ons speelt met Friesland Combo. Ja. Dus speelde hij ook altijd met ons met. En zo nog, dan kennen we hem heel goed. Ja, en je hebt nog het eind contact met hem, hoor? Ja, ik heb al 30 jaar contact met hem gehad. Ja. Wie er nou bot met muziek dwaan de laatste jaren? Ja, altijd. Ja? Ja, hij had grote dingen aan de wal, aan een computers. Okay. Ja, en die digitale zeg. Ja, digitale had alle muziek erop. Wat ongelooflijk jammer dat het dan zijn jubileum net meemaakt, hè? Nee, dat is jammer. Ja, maar een beste vent. Ja. Nou, ik moet het toch even vernemen, want het is toch spittig dat zo'n man helaas komt te versterren. Hij is er net bij, maar Stijn wordt het wel een mooi feest. Geef hem dat bedenken? Ja, zijn zuster, zijn dochter komt, nee, zijn vrouw komt erbij. Okay. Die komt erbij en die wil ons nog beluisteren. Ja. Als een soort van eerbetoon. Ja, ja. Juist. Ja. Je doet straks nog een nummer hier met de Big Band Lijouwert. Ik ren even naar een volgende gast. Hij komt uit Frankrijk. Is mij Johnny Goody. Lutsen dus op tournee geweest. Hij komt zelf uit Bordeaux. Had even in Berlijn wennen. Maar hij is weer waarom. Want hij is Jaromil Sabor. Am I pronouncing you right or not? Yeah. Sorry, my French is not very okay. No, it's How is your English? All right. Is Lutsen learning your Frisian or not? Not yet. We started with Dutch a bit, and we arrived only this morning, so I don't have any word of. You don't live in Berlin anymore, isn't it? No. You went back to Bordeaux? Yeah, I went to Canada, and now I'm back in Bordeaux. Yeah. And you're a full-time musician or not? Well, for the past 2 months, yeah, and planning to be for longer, but I don't know. Yeah. Keep dreaming, and please play a song. Which one it's gonna be? It's called Oh Still Time. Okay. Live in Noorderwien. Rain is falling down on this November night. I listen to Pete Sally and realize things went upside down on this November night. Pretty Mary K6 a place to die, and she found, whoa, she found, whoa, she found, whoa, she found. Staying up for days on my blank paper shit, writing champagne supper Nova for me and you. Your pale blue eyes looking at me helpless and lost. I'm searching my wings cause I wanna get high, and I found, whoa, I found, whoa, I found, whoa, I found. Hello, my needle, to stand in your way. I'm still wondering why you threw it all away. Your rising sun hurts me like love on his knees. I'm looking for changes in my rose parade, and I found, whoa, I found, whoa, I found, whoa, I found.
Jawel, uit Frankrijk, Bordeaux, krijgen we Jaromil Sabor. En ik ga daar nog een noemen, maar even krijg mij in praten natuurlijk. When did you start playing the guitar? When I was like 7 or 8 years old. Okay. And when do you decided to be a professional? No, For a long time or not? No, I don't know. I was just playing, and when I had enough concerts to do it. What do you like more, playing or on the road and have a rock and roll life? No, what I like more is studio recording, like make the arrangements and stuff. But I really like playing as well. In Holland we have a troubadour and singer-songwriter culture. A lot of people play there and solo. How is it in France? Is there a culture for singer-songwriters? No, there's a culture for like bands and music, and some are alone and some are in band, but not just especially singer-songwriter culture. Breder in ieder geval. Goed, ik vreeg hem even hoe dat zit. Hij is al heel jong begonnen met gitaarspelen. Hij vindt studiowerk heel erg leuk om te doen. En ik zei hem, is er echt een soort troubadour-cultuur nog wel in Frankrijk? Nou, hij zei eigenlijk ook wel breed bands en alles. Nou ja, een beetje vergelijkbaar, denk ik, met Nederland. Did you produce records or something like that? Yeah. Actually, I recorded my first album that went out on vinyl, and I've just recorded the second 1 month ago, and I'm planning to release it. I don't know when. It's not out yet. No, it's just has been recorded. Okay, give us a call when it's ready. Okay. Okay. You're gonna do another song? Yeah. What's the title? It's called Romainville. Okay. Live in Noorderwien. When I'm on the run, I think about my sweet hometown. I wish I was there right now. You can have so much fun. It's all I ever want. A sweet, sweet house by the river. All I ever want was go back to my hometown. And all that I want is just waiting for the land. And all that I want is just waiting for the land. When I'm on the run, I think about my sweet hometown. I wish I was there right now. You can have so much fun. It's all I ever want. A sweet, sweet house by the river. All I ever want was go back to my hometown. And all that I want is just waiting for the land. And all that I want is just waiting for the land. And all that I want is just waiting for the land. And all that I want is just waiting for the land. Jawel, Jaromil Sabor, live bij ons hier in Noorderwien. En hij zal dan de tour nog even vervolgen. Lutz, want je moet nog naar Hamburg, leuk? Ja, Ljouwert blijven we nog even voor een Wenkemenconcert op Sneen. Ja, versnij, maar van morgen kun je hem ook nog in hier worden, leuk, hè? Ja, we hebben morgen nog een dag vrij, dus mocht je het leuk vinden om een Wenkemenconcert te hebben van ons, dan, dan werken we daar graag om mee. Hoe maakt mensen dat dan regelen? Stel je voor, ze denken het is mooi waar, kom maar even bij u spelen. Hoe maakt ze dat doen? Ja, we hebben in principe niks nodig, omdat we gewoon een gitaarspelje kennen en zongen akoestisch. Maar het beste is om even een mailtje te sturen naar mij. En dat is info@johnnygoody.com. Ja. Dubbel N, Y, dubbel O,
IE. Ja, nee. Y aan het eind. hè. Sorry. Sorry. Nou, ik hoop dat er respons op komt. Snijn dus nog even in Friesland en dan weer terug. We weer om naar Duitsland en dan naar Berlijn. En dan weer naar het tournee bedenken dus. Ja, in december zitten we wat op het programma, dus dan weer op paard. Nou, die jerk het graag en dan kom dan maar weer om. Deal? Ja, oké. Hartstikke mooi. Straks nog een optreden van Amy Bell. Ze komt uit Londen, wij ze is op tour. Ze is ook op Vlieland West, maar ze komt nou correct de studio binnen. Dus dat wordt nog een heel spontaan optreden. En dan nog een nummer van natuurlijk de Big Band Ljout. Maar eerst Mr. DJ Ivo. I wanna mumbo, do my number. Hold my baby all this summer. Every time I hear that metal saxophone. I wanna rip it, rock it, really pop it, flip it, flop it, Davy Crockett. Every time I hear that metal saxophone. I wanna rock, rock, rock. Roll, roll, roll. Pop, pop, pop. I wanna rip it, rock it, really pop it, ooh, Davy Crockett. Every time I hear that metal saxophone. DJ Ivo, uw eerste DJ Leslie Plaatsjes draait. Wik voor de les. Trouwens, welke wie dit, Ivo? Roy Montreal, mellow saxofoon. Ik vond het leuk dat de eerste DJ bij u waren. Mensen die hier voorom bij mij zitten, hè? Die blazen zo alweer. Dank u wel, jongen. Ik vond het leuk. Hartstikke mooi. Nee, we gaan weer een nieuwe DJ hier te staan. En dan hebben we trouwens Travelte en de Hoenekop hier in de studio. Gerrit Portinga, hij is de man die mij van de week nog belt. Ik ben met een dame, die is al eens een keer eerder west op paard. Een hele tour. Amy Bell, ze komt uit Londen bij. Maar een hele Friese tour, Gerrit. Ja, super. Echt leuk. Voor de mensen die televisie zoeken, ik let even de tourdata en we zien een hele mooie grote poster nog. Jazeker. Je komt correct van Vlieland, denk ik, of net? Ja, wie geweldig. 12 optredens die in de Zeevaart en in het Loodscafé. Ja. Heerlijk relaxed, heerlijk spelen, succes om het optreden. Dus hoe kon het beter? Hartstikke mooi. Ik ren even naar Amy daar. Amy, what's the song you're gonna play for us? It's called I Love You. Okay, live in Noorderwien. Close your eyes, what do you see on the inside? A long remembered memory of tears once cried, of a different place and a different time, and it's long ago and far away on the other side. Tomorrow was yesterday, the truth was denied in a different place and a different time, and we're here now. All you have to know is I am close and I will never go. I understand all the pain you've been through. If you hear nothing else, hear this: I love you. Through it all and in between, a voice from the past. In your days and in your dreams, a question to ask: do you know how it feels to be under the wheels? And we're here now, and all you have to know
Ja, mooi. Amy Bell, ze komt in Engeland bij en ze is volgens mij voor het eerst... Was it your first time on Vlieland? Yes. Did you like it? I love it. It's beautiful. You will go back there? Yes, next year. Okay. And if you ever back here in Friesland, you come back to the studio? Yes, please. Okay, you could play more songs then, I promise. Thanks, Willem. Amy Bell weer dat, want we gaan nog hier noemen het begin van de big band Ljout natuurlijk. Ik ga nog even naar Gerrit, want deze dame is nog net helemaal uitspelen. Ik geloof dat er morgen een bruiloft op het programma staat, maar hè? Ja, dat klopt. Een Nederlandse bruiloft, dat zou wat oors wezen dan een Britse. Ja, we spelen een mooie eigen band en ik heb die bruidskoppel enthousiast maken voor Amy Bell, dus die gaat mooi en die speelt er ik. Ja, maar waar kunnen we wel heen? Neem even de data nog en waar? Ja, absoluut heel belangrijk. Joen in Grauw, in Amicaal Grauw, eetcafé. Prachtig mooie locatie. Van een uur is jou wat zien en uur zelfs de 2 set spelen. En dan sneu in de bruiloft. Snijn hebben we, even denken, het Loodscafé bij Jaap Volkers natuurlijk. Nee, wat zei ik nou? Het Skipperke in Baat. En dan het ze even rust. Dan zie ik het zijn vriendin Audrey even op. Die is met Pieter Gabriel op tour. Dus dat is hartstikke leuk. 3 dagen vrij. Toonsjoen in mijn eigen vertrouwde Skamel Rutter bij Sikke. Alle komen, wordt heel leuk. En we sluiten de tour af, Freed, in de pastorie bij Johnny. Hier in Ljouwert. Dus daar ben iedereen welkom. Ik denk dat het een uur zoals begint. Neem ze volgende keer bij mij naar de studio, kunnen ze weer optreden. Graag. We got a deal. Willem, bedankt. Hartstikke mooi. En we gaan voor de laatste keer naar de big band Ljout. Dames, Ellie en Karin, wat wordt het laatste nummer, het slotakkoord? Signed, sealed, delivered. Live in Noorderwin. Like a fool, I went and stayed too long. Now I'm wondering if our love's still strong. Ooh, baby, here I am, signed, sealed, delivered, I'm yours. In a time I went and said goodbye. Now I'm back and not ashamed to cry.